Het is goed te zien als de Cambuur supporters al maar machtig staan te wachten op de selectie. De spelers die komen een kwartiertje later op het trainingscomplex De Hertgang en in haar midden ex-Serhat Koç, de man die het hellewaard van FC Grains. Daar kwam het 19-jarige talent net een soort spelenta en dus wie de oergong rap beklonken. Ik had 2 dagen geleden gehoord dat Cambuur een gesprek wilde met me. En toen heb ik gisteren een gesprek gehad met de trainers. En die avond kreeg ik te horen dat het al rond was, gisteravond. Dus dat was wel fijn dat ik meteen al de eerste training kon meetrainen. Ja, dus het is een snelle overstap of niet? Ja, heel snel. Na het seizoen wist ik al dat ik verhuurd mocht worden. Dus toen was eigenlijk als verhuurd, was mijn voorkeur om bij Cambuur verhuurd te worden. Dus dat is wel fijn om gewoon dit jaar voor Cambuur te spelen. Ja, want waarom ging je voorkeur uit naar Cambuur? Ja, omdat voetballend heel goed en elk jaar draaien ze mee bovenaan en dat is ook fijn, ja. Stanley Menzo is wies maar de komst van Koç. Benamen omdat hij een volslijn oortype spits is als Mark de Vries. Spits met veel meer diepte, die heel erg doelgericht is en dan veel op in de ruimte kan spelen, diepte in de ruimte kan maken. De kwaliteit van hem is dat hij de snelste weg naar de goal zoekt en daarbij heel veel snelheid heeft. Voordat Koç naar Grains ging maakte hij indruk bij FC Eindhoven. Hij scoorde daar in 1 seizoen liefst 18 keer. Na een doelpuntlees hier bij Grains hoopt hij nou bij Cambuur gauw weer het doel te vinden. Ja, zeker. Dat is ook wel eventjes geleden. Ja. Dat is ook wel eventjes geleden. Dat is wel lekker. Ja. Maar ja, het is gewoon kampioen worden, dat is belangrijk. En goed voetballen. Kampioen worden en goed voetballen, dat binnen nog eens worden. Dat zal Menzo dan dwaamatten, maar zo'n beetje dezelfde spelers als verleden hier. Zo zorgen we ook Dennis van der Ree weer op het veld. Hij kreeg in eerste instantie te jaren dat zijn contract net verlengd werd zou. Een verrassing dus dat hij er nou toch is. Ja, dat had een hoop niet verwacht denk ik. Maar ik ben blij dat ik er sta. Want hoe zit het precies? Ik ben vorige week gebeld of ik in eerste instantie als amateur wilde beginnen en vandaar dat ik nu hier ben. En jij zegt amateur, nou ja, het moet maar? Ja, het moet maar. Ik had het liever anders gezien uiteraard, maar wat ik zeg, ik ben al blij dat ik hier ben. Want ik wilde graag hier spelen en als het op deze manier moet, dan doe ik het op deze manier. De kans bestaat dat Cambuur nog 2 spelers kwijtrekt. Dave Huymans mooi omzien naar een andere club omdat hij bij Cambuur net een soort speelt. En het grote talent Bob Schepers zal in juli een week stage rennen bij het Engelse Everton. Maar dit zou Schepers in november nog in het Bobbeslagcafé. Ik wil graag eerst bij Cambuur doorbreken, zeg maar. Ja. En daarna kan je altijd nog naar een andere club. Ja. Maar Schepers wil het avontuur bij Everton net on hem voorbij gaan laten. Het is wel een hele stap, want ik zit hier gewoon lekker bij mijn ouders thuis en daar zou ik dan wel in mijn eentje heen moeten gaan. Maar aan de andere kant is wel een kans die niet iedereen krijgt. Dus ik wil profvoetballer worden en het halen, dus dat is wel dan een grote kans. Dan ooit trainer Stanley Menzo. Hoe zocht hij het in deze selectie om en zonder eventueel nog versterkings komen matten? De groep is intact eigenlijk, de kern is intact gebleven. En je hebt er 1 speler bij gekregen in de naam van Koç. En we zijn nog op zoek naar 2, 3 versterkingen. En daar nemen we de tijd voor op dit moment. Ja, want op wat voor positie zou u nog graag versterkingen erbij willen? Nou, de linksbackpositie is op dit moment nog niet bezet. Dus daar hebben we zeker nog 2 spelers voor nodig. En achterin, centraal achterin, zouden we nog iemand kunnen gebruiken. De club is nog importeer maar linksback Randy Rustenberg oer een nijcontract. En deze week komt de Fransman Tony Lombardi ekken linksachter op proefmaai trainen. Hoe de selectie er krijgt uitzocht in augustus als de competitie weer begint, is dus nog even een afwachtje. Hoe dan ook, Cambuur zal maar deze groep mooi strijden matten om het kampioenschap. Want dat moet na het 3e en de 12e plak van de Oranje toch de ambitie wijzen. Ja, dat is een logisch gevolg, ja, als je het zo beredeneert. Maar wij houden het op gewoon blijven meedoen, zo lang mogelijk. En wat ik zeg, als je kan toeslaan, moet je toeslaan. En dat zal... De competitie zal het uitwijzen wanneer het is. En dat weet op dit moment nog niet. Je hebt te maken ook met tegenstanders die zich versterken, die ook dezelfde ambitie hebben. Dus we beginnen gewoon en dan gaan we zorgen dat we gewoon zoveel en zo lang mogelijk meedoen bovenin.